Ik heb de twee voorwielen even voorzien van nieuw kogellagervet. Even goed afgesteld zodat ze soepel draaien. Nu moet natuurlijk een remschijf er weer op. En dan kan die weer op de bakfiets. Goed, ik was bezig met een kettingzweep. En dan met een bako, maar ik krijg het niet echt los. Dus ik heb even een dop erbij gepakt. Dop 24. Eens kijken. Nou, die past er maar net op. Nou, hopelijk is het genoeg. Eens kijken of we zo genoeg kracht kunnen zetten. Jongen zeg. Allemachtig. Nou, dat zal toch met geweld moeten, ben ik bang. Dat je even goed schrikt. Eens even kijken hoe we dat gaan doen. Wacht eens even. Oh. Ik zat helemaal verkeerd te denken. Gewoon linksom draaien. Ik hoef dit helemaal niet tegen te houden. Voor het eerst hè. Niet heel handig. Maar ik heb hem los. Daar gaat het om. Ja, daar is die. Nou kan ik er mooi bij om nieuw vet in te doen. Aan twee kanten. Ik kan de as ook weer soepel draaien. Die kan ik mooi schoonmaken. Als het goed is, past deze er dan op. Even testen. Ja, dat voelt soepel. Ja, mooi. En zo. Die kogeltjes blijven zo wel zitten. Dan gaan we nu deze kant doen. Vet erin. En de laatste. Hier zo. Die zit. En dan kunnen we nu het geheel op de as schuiven. Zo. Kijk, dat loopt weer mooi. Hier ook maar even wat vet op,
voor als ik hem ooit nog weer een keer los wil halen. Of de volgende eigenaar. Zo. Zo, niet te strak. Door te trappen trekt hij zichzelf toch nog vast. We hebben weer een soepel lopend achterwiel. Zonder speling. Met nieuwe tandwielen. We gaan eens even kijken of die vloerplaat vastgemaakt kan worden. Het zijn 2 delen. Omdat ik een restplaat hout heb gebruikt. En daar zit 1 lange bout. En daar moet er ook eentje komen. Eerst even de gaatjes op de goede plek boren. En dan deze panelen eens vastzetten. En dan weer verder. Ik ben bezig alle panelen te monteren. En dat gebeurt met deze boutjes. Er zit een schroefkop op en zo'n bolmoertje. Ik weet niet of het te zien is, maar op al deze bolkopjes zit een beetje vliegroest. En ja, dat is toch jammer. Ik vind het leuker dat ze mooi glimmen. En het is heel simpel. Even met zo'n borsteltje erover. En ze glimmen weer. Nou, zo glimt hij weer mooi. Alle vliegroest eraf. En dan kunnen we hem gaan monteren. De bak is gemonteerd en de bankjes en de gordels ook. En dan is het nu tijd om te gaan kijken waar de accu moet komen. Ik weet dat in sommige bakfietsen de gewoonte is om hem onder het bankje te monteren. Ja, mij lijkt dat echt lastig met het wisselen van de accu. Het is helemaal niet toegankelijk. Of je moet er een scharnierend bankje van maken. Nou ja, ik denk als je dan zonder kinderen fietst, dat zo'n bankje gaat klepperen. Wat ook kan, er zit genoeg ruimte hier zo achter op deze plaat. Dus waar ik voor ga, is deze optie. Zo. En dan kun je zo met zwaartekracht de accu erop laten zakken. En dan zit hij goed. Je doet hem op slot en klaar. En de draden, die voer ik hierdoor naar binnen onder het bankje. En dan meteen door de vloer heen. Helemaal naar voren toe. Want daar draait hij. En dan weer helemaal terug naar de motor. Zou je namelijk de draad meteen hier naartoe brengen, dan zit je ermee dat in de bochten, oh, hij staat op de rem, dat je in de bochten, ja, dan gaat die accu een heel eind van het midden af. Dus dan moet je een hele lange draad daar hebben hangen. Ja, dat lijkt me heel onhandig. Dus ik breng hem eerst naar voren, waar het draaipunt zit. En dan via de buis weer naar achteren, zo naar de motor. Dan
heb er geen last van tijdens het fietsen. Bij de accu, daar zat deze houder met deze stekkertjes. En dit was een soort verlengkabel. Gewoon een tweeaderig snoer van een of ander lampje of zo. Te dunne draad naar mijn zin. Dus ik heb wat dikkere draad. Ooit van een machine een draad afgeknipt. De machine was defect, maar de draad vind ik dan zonde om weg te gooien. Dit zijn lekkere stevige aders. Even connectoren aangemaakt. En die connectoren passen bij deze houder. Zodat ik die kan aansluiten hier onder het bankje. We gaan nu de montageplaat voor de accu installeren.